Tot 1 januari kan het nog, een goedkoop energielabel voor je huis. Het is dinsdag 22 december. Dit is Zeeland Nu. Vanaf 1 januari kost het €190. Politie controleert bij de grens. En van schoonheidsspecialisten tot kaarsenmaker. Goedenavond. Meer dan de helft van alle Zeeuwse koopwoningen heeft nog geen energielabel. Terwijl je er eentje moet hebben als je je huis verkoopt. Omdat er met de huidige energielabels te veel wordt gefraudeerd, komt er vanaf 1 januari een nieuwe regeling. Je kan de energiewaardes van je huis dan niet meer zelf invullen, maar daar moet een erkend energieadviseur voor langskomen. En daar hangt een prijskaartje aan. Supermooi gelegen hier. Er zit een verrassend mooi stuk grond achter. Eigenlijk moet je op het moment dat de woning online komt, dus je laat hem aan het publiek zien, moet al duidelijk zijn welk energielabel het heeft. Zodat het publiek ook echt gelijk weet van oké, die woning heeft dat label, die woning heeft dat label. Alleen dat is een ideale wereld en zover zijn we in Nederland nog niet. Wat veel huiseigenaren ook niet weten is dat bij het ontbreken van een definitief energielabel gehandhaafd wordt. Er wordt gecontroleerd. Op het moment dat er dus een eigendom is overgeschreven in het kadaster wordt dat verwerkt, die eigendomsovergangen. Dan kunnen ze heel achteraf heel makkelijk kijken van zit er aan die woning ook wel een definitief label? En zo niet, dan wordt er een brief gestuurd met soms een waarschuwing, maar in sommige gevallen ook al die boete van honderden euro's. Het definitieve energielabel is volgens energieadviseur Arnold Michiels van groot belang. Het zorgt ervoor dat de koper op een juiste manier wordt geïnformeerd over de staat van de woning op het gebied van energiebesparing. Het is de Europese wetgeving dat eigenlijk bij verkoop dat er aan de buitenkant van de woning een energielabel opgeplakt wordt. Zodat je gaat kijken, ook in advertentiemateriaal in de krant en in de brochures online en dergelijke, dat het duidelijk gewoon het energielabelcertificaat daarbij aangeduid wordt. En dan heb je dus echt zichtbaar wat voor energielabel daar op die woning zit. Michiels is dan ook erg blij dat het digitale energielabel binnenkort komt te vervallen. Het is goed omdat dan het voorlopige energielabel wat nu definitief gemaakt kan worden door middel van het doe-het-zelf label, dat het gaat vervallen. Want het is een gedrog en dat moet weg. Want daar kun je op allerlei manieren mee frauderen en daar hangt te veel aan vast. Mensen die verkopen een woning met een A-label, terwijl het een G-label is. Ja, de reportage was gemaakt door Erik Holm. Erik, ik denk dat iedereen vanavond nog even snel zo'n goedkoop label gaat aanvragen. Ja, dat kan, want je hebt dus tot eind december heb je dus de tijd om zo'n digitaal label aan te vragen voor €1 of 10. Maar ik zou het niet doen, dat is niet slim. Ik zou wachten tot het nieuwe jaar en dan door een erkend adviseur een gecertificeerd label laten opmaken waar je daadwerkelijk ook wat aan hebt. Niet alleen jij, maar ook de koper straks van je nieuwe woning. Want ik begreep dat er in het verleden toch wel behoorlijk wat mee gefraudeerd is. Nee, er is heel veel mee gefraudeerd. Want ik kan het ook invullen en ik zeg dat mijn woning helemaal geïsoleerd is, terwijl dat niet zo is. 10 vragen invullen. Je maakt van het dak van de buurman van zijn zonnepanelen maak je een foto. En je zegt dat die zonnepanelen bij jou op het dak liggen. En je krijgt je energielabel. Maar zo'n energielabel, is dat nou alleen voor mensen die hun huis willen verkopen? Nou ja, wanneer jij de komende tijd je huis niet gaat verkopen, dan is het niet noodzakelijk. Mensen met een monumentaal pand, eigenaren daarvan, die zijn ook vrijgesteld. Maar wanneer jij bijvoorbeeld een groot huis hebt en je gaat een poosje naar het buitenland en je wil je huis gaan verhuren, moet je aan de huurder ook zo'n gecertificeerd label kunnen overhandigen. Erik Holm, dankjewel. Om de invoer van illegaal vuurwerk vanuit België te voorkomen, controleert de politie bij de grens. En dat gebeurt op dit moment bij de grensovergang bij Sint-Anna-ter-Muiden. En dat is tussen Sluis en Knokke. En daar staat bij de grens verslaggever Marius de Nobel. Marius, hebben ze al beet? Nee, ze hebben nog niet beet. Tenminste, tot voor zover wij kunnen weten. Ze controleren wel, niet alleen op vuurwerk, maar ook of je je gordel om hebt, of je geldig rijbewijs hebt, of je kenteken goed is en andere dingen die misschien niet goed zijn aan je auto. Maar vuurwerk hebben ze nog niet gevonden. Ze staan er best wel met een grote ploeg, hè? Achter mij staat, ik denk, een mannetje of 10 agenten en 2 mensen van de marechaussee. Verderop bij de rotonde achter mij staan 2 agenten om de auto's die gecontroleerd moeten worden naar dit parkeerterrein te leiden. Dus, en er rijden een aantal motoragenten rond. Dus ze zijn wel met een mannetje of 20, denk ik, alles bij elkaar bezig. Ja, het is de politie ernst. Wordt er nou alleen vandaag gecontroleerd?
Ja, dat zeggen ze natuurlijk niet. Ze hebben de afgelopen weken hebben ze ook al gecontroleerd aan de grens met Zeeuws-Vlaanderen en Vlaanderen. Waar ze de komende dagen gaan controleren, dat geven ze niet prijs. Want dan weet iedereen dat ze daar controleren en dat ze dus een ommetje moeten maken. Marius de Nobel, dankjewel. Beveiligingsbedrijven hebben het nu extra druk, want door coronamaatregelen zijn veel bedrijven gesloten en daar is extra beveiliging nodig. En met de jaarwisseling is het zeker alle hens aan dek, want de kans bestaat dat feestvierders stille plekjes op gaan zoeken, zoals industrieterreinen. Wij hebben extra mensen met op de feestdagen rijden, dubbele bezetting. Wij hebben ook nog mensen op achterhand in conciliatie staan. Dus mocht er ergens opgeschaald moeten worden, dan kunnen wij het ook daadwerkelijk gelijk doen. Dus zo kunnen wij zo met een knip van de vinger beschikken over het dubbele aantal mensen tijdens de feestdagen. In Terneuzen staat een kast waar minder bedeelden eten uit kunnen pakken. En buurtbewoners die wat ruimer hebben, mogen eten brengen. Dit jaar maakt de initiatiefnemer ook kerstpakketten. Op dit moment krijgen we gelukkig heel veel binnen. Van mensen die hun kerstpakket komen brengen. En dus dat kunnen we allemaal in de kast zetten. We maken er van de grote pakketten die we krijgen, maken we weer wat kleinere pakketten. Zodat we er meer kunnen hebben om uit te delen. Willy van Drongelen merkt dat er sinds corona meer mensen gebruik maken van de kast. Maar ook dat er meer mensen zijn die eten brengen. Eindelijk is er een eind gekomen aan het mysterie. Na een dagenlange zoektocht naar de personen die een kerstboom op de tunnelring bij Terneuzen hebben geplaatst, lijken de daders gevonden. Een anonieme bron stuurde ons deze video van de plaatsing. Zorgmedewerkers blijken achter de actie te zitten. Ze wilden mensen met de kerstboom een hart onder de riem steken in deze roerige tijden. Ze doet iets wat bijna niemand meer doet: kaarsen maken met de hand. Marie-Christine van der Moeren uit Sint-Anneland trekt kaarsen op ambachtelijke wijze. En dat betekent laagje voor laagje. Toen haar dochter ernstig ziek werd, bracht het maken van de kaarsen haar veel rust. Dit is mijn passie. En die passie is dat je dus begint vanaf een lont en dat je die dus laagje voor laagje opbouwt. Dit is een ster. Een gietkaars is een kaars die gaat in een mal. En die mal die staat ondersteboven, die giet je dan zeg maar vol met kaarsvet. En dit is dan een kaarsstrekken. Ik ben kaarsenmaker geworden nadat wij naar het kleinste hotel ter wereld geweest zijn. Dat was vlakbij Groningen in Eenrum. En daarnaast zat een kaarsenmakerij. En daar hebben wij, mijn man en ik, samen een kaarsje gemaakt. En ja, daar kreeg je zo'n heerlijk gevoel, rust. Ze had in die tijd een schoonheidssalon in Krimpen aan de IJssel. Toen ze terug naar Zeeland verhuisde, besloot ze zich volledig op het maken van kaarsen te richten. En dat liep eigenlijk binnen een maand, 2 maanden, liep dat al helemaal uit de hand. Dus dat was eigenlijk heel leuk, ook wel heel druk, want dan start je iets op. En een oud ambacht, dat zou iedereen beamen die iets te maken heeft met oude ambachten, kost ontiegelijk veel tijd. En dat hoor je ook als zo'n kaars 8 uur moet hangen voordat die klaar is. Maar het is gewoon de voldoening die je eruit krijgt, ja, is gewoon heel belangrijk. Toen haar dochter Marleen ernstig ziek werd en niemand wist wat haar mankeerde, moest ze het maken van kaarsen op een lager pitje zetten. Uiteindelijk ging het zo slecht met haar dochter dat ze dagelijks in een coma raakte. In die uurtjes zocht Marie-Christine rust in haar schuur. Maar gewoon eventjes een stukje voor jezelf, even je verdriet op een of andere manier toch zien te verwerken met die kaarsen bezig zijn. Hé Marleen, kan ik ergens mee helpen? Na jaren kwamen ze erachter dat Marleen de ziekte van Lyme heeft. Het gaat na verschillende behandelingen in Duitsland gelukkig weer zo goed met haar dat ze haar moeder af en toe helpt als het druk is. Ja, ik ben nu alleen maar dankbaar. Ik kan op mijn knieën overal naartoe als moet. Nu het allemaal weer beter gaat, kan Marie-Christine zich weer volledig storten op het maken van kaarsen. Het maken van deze kost uren en dat betekent dat ze weer heel wat uurtjes hier te vinden is. Langs de kust bleef het vanmiddag droog. Landinwaarts zag je regen. En het was op veel plaatsen heel zacht. Sommige plekken zelfs 13 graden. Morgen regent het weer over de hele provincie. Ook straks tijdens de kerstdagen helaas. Het
wordt wel kouder. En zometeen het Zeeuwse waterschap Scheldestromen centraal in Weg van Water. Dit zijn grote kelders, dat is 9 meter diep. Daar komt al het rioolwater van de Kerm Terneuzen komt hier binnen. Nu hoor je ook dat het er binnenkomt. En vanaf hier met grote pompen wordt het dan doorgepompt naar de rioolwaterzuivering in Terneuzen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Meer Zeeuws nieuws op onze site en op onze app. Nog een hele fijne dinsdagavond en graag tot morgen.